Met Joost Steenvoorde, terug op bekende grond. Ja, zeker, ja. Bekende grond. Vorig jaar hier gespeeld natuurlijk, dus het is niet moeilijk om terug te komen, laat maar zeggen. Bijna veranderd hier ook, denk ik, hè? Nee, dus is niet veel veranderd. Andere trainer, een paar andere spelers en voor de rest gewoon alles hetzelfde hier zo. Wel één belangrijk verschil, want dat is dat ze nu Eredivisie spelen. Ja, dat is wel fijn dat je nu op dat niveau inderdaad ook weer gaat acteren. Ja, klopt, ja. Dat is voor mij ook nieuw. Ik heb bij Feyenoord maar een helftje in de Eredivisie gespeeld, dus ik ben benieuwd hoe de Eredivisie is. Ja. Ja, dat is wel een opvallend ding wat je zegt, want wij kennen jou natuurlijk al een hele tijd. Je hebt bij veel clubs in onze regio gespeeld, lang bij Feyenoord ook. Maar als je naar de cijfers kijkt, heb je inderdaad Eredivisie-minuten nog maar nauwelijks achter je naam. Ja, klopt zo. Ik ben natuurlijk twee keer verhuurd geweest vanaf Feyenoord. Dat was twee keer naar de Jupiler League. Daar heb ik dan wel aardig wat wedstrijdjes gespeeld, dus ik ben benieuwd hoe het nu in de Eredivisie gaat. Verwacht je dat dat een grote stap is, qua niveau? Ja, ik heb natuurlijk veel bij Feyenoord getraind en dan, dat is dan zeg maar de top van de Eredivisie. Dus dat ging wel, beviel me wel. Dus ik denk dat de stap niet zo groot is. Nee. Nee. Op een gegeven moment werd duidelijk, terwijl Giovanni Korte met aandacht dit interview volgt, dat er bij Feyenoord eigenlijk niet zoveel zicht was op speeltijd. Hè? Dat wist jij op een gegeven moment ook. Was toen de keuze voor Dordrecht snel gemaakt of had je meer ijzers in het vuur? Nee, ik wil gewoon voetballen het laatste half jaar. Hierna ben ik transfervrij. En ik weet dat ik bij Dordrecht kans heb op speelminuten. En daar ben ik dan vol voor gegaan om lekker te voetballen hier zo. Is het contact met FC Dordrecht eigenlijk altijd gebleven? Ja, ik heb met Warner hier nog wel eens een paar wedstrijdjes gekeken aan het begin. En voor de winterstop ben ik ook nog een paar keer heen geweest voor de wedstrijden. Dus het contact was altijd wel goed. Ja. En is het dan ook zo dat Marco Bogers jou gedurende de eerste seizoen zelf ook met berichtjes plat stuurt van kom dan lekker bij ons joh? Ja, als ik hier was dan had dit altijd wel over, ja. Ja. Nu komt het er dan van. Ja, jouw tijd bij Feyenoord, gevochten voor je plekje daar, een paar minuten gemaakt. Hoe kijk je daarop terug eigenlijk? Ja, ik ben blij dat ik wel mijn debuut heb mogen maken, omdat ik daar lang op heb moeten wachten. En ook mijn basisdebuut in de Europa League, dat was ook mooi om mee te maken. Ja, natuurlijk wil je altijd meer, maar als het niet gaat, dan moet je het via een andere weg doen. Wat zijn jouw persoonlijke doelen hier, Matthew? Ja, om er gewoon in te blijven met Dordt. Hopelijk via na-competitie en het mooiste zou zijn om gewoon in één keer door te gaan. Dit zijn mijn persoonlijke doelen.